It's 2 o'clock in the morning. While the rest of the country is sleeping in their warm beds, the crew of the Miranda P224 is getting ready to sail. The horses have been cast off and the ship is heading for England. The next morning, the ship is in the right place for casting the nets. Nou, ik ben Plaice Wezenman. Ik ben schipper op de P224, die Miranda. We vissen hoofdzakelijk op school. The men on the Miranda P224 sail on the ship for 5 days, working in 3 hours off, 3 hours on shifts. They work hard and the sea can be very rough. Yet there's nothing that the men of the P224 like better than going to sea to fish for Plaice. Nou, ik heb een jaartje bij een duikbedrijf gewerkt, maar toen begon toch de zee te roepen. Maar ik mocht het eerst niet van mijn vader. Maar ja, ik ben toch die kant op gegaan en ik zal nooit zijn eerste blik vergeten dat ik voor het eerst thuis kwam. Waar je zo trots als een vader kan zijn. Over 45% of all fish supplied through Dutch auctions in 2009 was Plaice. To make sure that we can still enjoy Plaice in the future, various measures are being taken to maintain a healthy Plaice stock and fish sustainably. One of the new fishing techniques is twin rig fishing. Ja, de netten is licht, allemaal licht spul. Er hoeft weinig tot zeer weinig kettingen. We hebben er wel een paar kettingen in, maar dat is puur om die vis een klein tikje te geven. Dan hebben we net boven de kuil, waar de vis in komt, hebben we een vierkant stuk netwerk in zitten. Wij noemen dat een ontsnappingsluik. Dat is puur voor de kleine vis. Dat die vis de kans krijgt om er tussenuit te zwemmen. Er ontsnapt gewoon een veel kleine vis erin en dat is heel goed voor de populatie, dat het een beetje stand blijft. Ik ben er zeer tevreden over. Je kan hier zo perfect zien, deze visserij. Dan heb je een lage vissnelheid. En door die lage vissnelheid in het net, de vis die gaat ook niet zoveel wollen. Hij ziet er gewoon perfect uit. Je ziet het daar gewoon een mooie slijmlaagje erop. Nee, het ziet er echt mooi uit. Zo zou ik ze zelf ook graag op mijn bordje willen hebben. After the nets have been hauled in, the fish is sorted and put on ice below decks. Dat is ook min 1. Dat gaat onderop. Dan gaat de school. Dan gaat de slurryijs daar bovenop. Het meeste van uit de zeewater. Dan gaat er gelijk door de vis heen. Dan koelt het sneller af. En daar bovenop gaat een weerscherf om het af te dekken, dat het ook koel blijft. We say goodbye to the P224 and her crew and follow the Plaice to the fish auction in Scheveningen. We zijn in de visserschap in Scheveningen, waar de vis van de P224 neergezet is. De vis is gisteren aangevoerd in Stellendam. De vis is met het vrachtwagen hier naartoe gekomen en hier vannacht gesorteerd. De controleur is vanochtend gekomen, heeft daar een kwaliteitsnorm aan gegeven, in dit geval een A-kwaliteit. En we zien ook dat de sortering maat 3 is. We zien ook waarom het A-kwaliteit is. Een prachtig mooi visje, mooie oranje stippen, geweldige kwaliteit. Handelaren zijn er binnen geweest, we hebben alle vis gekeken. We gaan om 7 uur naar de veiling om de vis te kopen. Through an auction system, traders buy the Plaice for their fish stalls, for distribution to restaurants, or for export. To eventually end up on your plate.